Op school speelt een groepje kinderen de baas als de juf even weg is. Ja, het is weer bijna de eerste maandag van de maand. Jullie weten wat dat betekent, hè? Jullie weten het, hè? Om 12 uur al je zakgeld inleveren. Je moet naar het fietshok komen. Dan leef je het bij ons in. Ja, baas. Ja. Goed gedaan, jongens en meisjes. We gaan nu door met ons huiswerk. De kinderen moeten hard werken voor de bazen en mogen niet met elkaar praten. De juf komt! Zo, dat was lekker. Lekker koffie? Dat is heerlijk. Dankjewel. Wil jij straks voor mij een kopje halen? Wat fijn, jullie hebben alles al opgeruimd. Jullie zitten al klaar. Super. Willen de andere groepjes ook even hun spullen in hun kastje leggen? Dan kunnen we verder gaan. De eerste maandag van de maand is al bijna. Als de sirene afgaat, moeten alle kinderen hun zakgeld één voor één inleveren. Het is niet eerlijk dat ik het geld moet geven aan de bazen. Kom snel. We moeten er iets aan doen. Dit kan niet zo langer. Maar die juf gelooft ons toch niet. Nee, we moeten een plan bedenken. De kinderen overleggen wat ze kunnen doen. Maar dan... Hé, hey, weg jullie daar. Als ik jullie nog één keer bij elkaar zie... Eén voor één wil ik jullie samen maandag in het fietshok zien. Je moet oppassen, jongens. Ze mogen niet meer met elkaar praten, want ze zijn met veel meer. Ja, dan kunnen we niet meer tegen ze op. De spionnen weten genoeg. En we hebben een plan. Hé, hey, even dat ding. Nu de bazen bezig zijn, grijpen de kinderen hun kans. Onopvallend schrijft de spion stiekem het plan op een briefje en laat het de hele klas rondgaan. En dan is de eerste maandag van de maand aangebroken. Waar is jouw geld? De bazen schrikken, want nu hebben ze niet meer met één kind te maken, maar met de hele groep. Nee, we geven ons zakgeld niet. Jullie zijn niet de baas. Jullie mogen wel met ons meedoen. De bazen zien in dat ieder kind gelijk is en komen bij de groep. Kom, we gaan. Want je staat sterker als je samen voor je rechten opkomt.